Van 1979 wie het zuivelfabriek de toekomst in productie. Vastegen daar en omkrieten wie het melkfabriek een belangrijke werkjouwer. Een aantal vrijwilligers vonden dat die skiëtnis net verlengd mocht. Tegelijk met de bouw van een nieuwe Wenwiek is dit museum delzet. Binnen stiert de oude stoommachine van het fabriek. De nu 88-jarige Chris Kranenberg had 21 jaar in het fabriek werken. Ik was pakkersbaas hier in de zuivelfabriek. Dat ik bewaarde de kaas. Zeg maar. Dit is een stoommachine. Die werden vroeger gebruikt zeg maar, om de raderen in de fabriek op gang te brengen voor de kaasmakerij, de botermakerij en het centrifugielokaal. Daar werd die voor gebruikt. De stoommachine wie al in het bezit van het dorp Maas die te verrusken. Doet ter vragen hoe kwam, begon het baltje te rollen. We hebben een vergadering belegd in het dorp hier van ja, er moet een nieuwe plek komen voor de stoommachine. Hoe gaan we dat doen? Moeten we misschien verkopen? Hij brengt een boel geld op. Nou, er was unanieme beslissing was gewoon nee natuurlijk niet. Dat ding moet bewaard blijven voor Steggera. Nou, en zodoende hebben we hem hier neergezet. Ik vind het fantastisch. Die oude machine hier voor het dorp bewaard blijft is hartstikke mooi. Naast het museum is ook een 8 meter hoge piep maken. Net zo hoog als de oorspronkelijke 30 meter hoge piep van het fabriek. Maar van Joertal komt er weer reek uit de piep in Steggeda. En daar binnen ze Osa Grutskop. Een stukje historie wil je bewaren. Nou, en wat is er dan mooier dan eigenlijk het hart van de hele melkfabriek. Dat je dat krijgt als dorp. Dus de stoommachine. En daar moet een plekje voor gezocht worden. Nou, en dat is nou gebeurd. De bouw van het museum had zo'n €40.000 kosten.